de aftrap verzorgen. Dames en heren, een applaus voor onze Sean en ook de Chacote, een dik applaus. Bedankt dus aan Figuur Chacote voor de lekkerste frietjes, gesitueerd in de Rookruisstraat hier in Halle. Dat is nummer 1, helemaal goed.
Fabio Lo Giudice en Didier Saint-Jean die zijn hier om de match te analyseren. Proficiat 3-0, wat een wedstrijd van jou, wat een binnenkomer. Wat is jouw gevoel na de wedstrijd? 3-0, félicitations pour le match. Quel est ton sentiment après le match et la victoire 3-0? Ben, on peut être que content de la prestation de l'équipe. On m'a donné l'opportunité de signer ici, je suis très content de l'ambiance, du coach et du staff technique. Et on a montré sur le terrain qu'à la maison surtout qu'on a une très bonne équipe, on s'entend très bien. Et après mon premier match, c'est mon premier match et je me sens très bien dans l'équipe déjà. On l'a bien vu sur le terrain et terminer avec un but, c'est magnifique. Ongelooflijk binnenkomen voor hem. Eerste wedstrijd na een paar trainingen. Hij heeft juist getekend een paar dagen geleden. En hij is direct goed in de groep. Hij voelt zich goed. En natuurlijk zo invallen in de tweede helft en winnen met 3-0. Wat had de trainer jou opgedragen als taak? Quelle était la tâche que le coach t'avait demandé avant de rentrer sur le terrain? Mais tout d'abord, jouer simple, jouer pour l'équipe, c'est ce qu'on a fait, on a bien tenu défensivement. Et après, on a su profiter des contres, on a bien joué balle pour nous et on a terminé les occasions comme il fallait. Et voilà. Ja, zijn taak was duidelijk. Simpel spelen, niet forceren. En zijn taak als linksmid proberen goed in te vullen. En vanaf dat moment, de ploeg draaide goed, tweede helft. Ik wou het juist zeggen, op het moment dat jij opkwam, begon de ploeg ook beter te draaien. Quand tu es rentré, l'équipe a commencé à mieux tourner. Quel est ton sentiment à propos de ça? Mais c'est vrai qu'on a mieux tourné, l'équipe a commencé à fatiguer un peu. Mais on doit donner aussi le mérite aux joueurs qui étaient là en première mi-temps, ils ont quand même bien fatigué les joueurs adverses. Et ça nous a facilité le jeu en deuxième mi-temps. Et tout a été très bien ensuite. Les occasions ont été vite et on a concrétisé les occasions. Ja, het was, ga niet zeggen simpel. Als hij binnenkwam, misschien ook... moeten wij zeggen dat het begin van de tweede helft was al heel goed. En op het moment dat hij binnenkwam, na 57 minuten, de ploeg draaide goed, de kansen waren daar. En 1-0, 2-0, 3-0. Dus, de eerste helft was niet gemakkelijk. Hè? Traag voetbal, balverlies. Hoe kwam dat? La première mi-temps n'était pas aussi facile. Peu d'occasions. Le football était assez lent. Quelle est ton explication par rapport à ça? Ben, je pense que les deux équipes se cherchaient un peu, ils essayaient de créer des occasions, c'était quand même difficile, tous les deux étaient bons défensivement. Et c'est en deuxième mi-temps qu'avec la fatigue, il y avait beaucoup plus d'espace et on a profité de ces espaces. Ja, het was inderdaad zoeken in de eerste helft voor beide ploegen. En tweede helft, misschien door het parcours, ga daar misschien bijvoegen, door het parcours van de tegenstrever in de Belgische beker, kwam veel meer ruimte in de tweede helft. En ze waren moe. En we hebben getoond dat wij fysiek in orde zijn. Quelle est ton ambition? Un goal par match? Si on peut, beaucoup plus, mais on essaie d'abord regarder la prestation de l'équipe, essayer de toujours avoir les 3 points. Et si après individuellement on arrive à marquer ou faire un assist, c'est que positif. Ja, dat zou fantastisch zijn natuurlijk, maar eerst ploegbelang telt. En als het zo zou zijn dat hij kan scoren, maar dat is bijkomstig. Ik had hem gevraagd of hij 1 goal per match wou scoren. En dat zou wel leuk zijn. Laatste vraag, wat heeft jou overhaald om naar Hamme te komen? Qu'est-ce qui t'a convaincu de venir et de signer ici à Hamme? J'ai déjà vu le complexe, le staff, l'équipe tournait très bien. Et puis les entraînements, ça s'est très bien passé. J'ai fait mon test ici, ça s'est très bien passé. Et je me suis dit, c'est une très bonne opportunité, une équipe qui peut monter en puissance et essayer de viser le haut du classement et pourquoi pas les 5 premières places. Ja, het is een geheel in feite, installaties, de club, het verleden, de ploeg in het algemeen. En dat heeft hem bevestigd in zijn keuze en daarom heeft hij voor Hamme gekozen. Ok, bedankt Didier, merci beaucoup Fabio, et merci surtout d'avoir choisi Hamme comme ton équipe, et bonne chance pour la saison. Merci beaucoup. Dank u wel. Erdins Kurtelu staat hier bij ons, proficiat 3-0. Ik mag zeggen, een dik verdiende overwinning. Hè? Ja, natuurlijk. Ik denk dat we de eerste helft vooral de spel onder controle hadden. En de tweede helft vooral gedomineerd hebben. Met een paar kansen. En
dan scoren wij de 1-0 op een voorzet van mij, dat Stijn de Wilde zeer mooi binnenkopt. En dan de 2-0 op de stilstaande fase. En zo zijn we natuurlijk, zo zijn we blijven groeien in de wedstrijd. Waarom ging die eerste helft zo moeilijk? Ja, het was eerst natuurlijk zoeken naar de openingen. En ik denk, als je goed gezien hebt, dat er zeker 2 penalties moeten gefloten worden voor ons. Zeker op Stijn de Wilde en op Jan Kriel, denk ik, dan ze op zijn schouder stuwen of op zijn schouder zitten. En dan nog een handsbal. Dus ik denk dat we toch minimum 1 penalty moesten krijgen. Je hebt ontzettend veel en vooral hard gelopen langs de zijlijnen. Maar ik had de indruk dat je niet veel ballen kreeg. Het was natuurlijk de bedoeling om Nico Benst, DV Klaas of Olivier Romero vrij te krijgen op het middenveld. En ik kwam natuurlijk hoog staan om een man mee te trekken, om op het middenveld meer ruimte te maken. Eerste helft is dat een paar keer aardig gelukt, maar het moest meer en meer. Maar tweede helft hebben we die mannen gewoon zijn niet aan te pas gekomen. Die nederlaag tegen Londerzeel hebben jullie blijkbaar toch wel goed verteerd. Ja, natuurlijk. We hebben dan als je zo'n nederlaag gehad op Londerzeel, ik denk dat dat niet in je kop komt steken. Ik denk dat we zelfs 0-1 moesten voorkomen op een shot van Binst en dat Stijn de Wilde hem moest bintikken. Maar bon, ze halen hem juist voor de lijn weg. En dan scoren ze op stilstaande fase of een voorzetten. Maar ja, dan hebben we op het laatste risico's moeten nemen. Dan komt natuurlijk opening van achter en zo mag ze de 3-4-0 natuurlijk. Maar bon, ik denk dat de plein ook parten speelt. Als je de plein bekijkt van Londerzeel en deze plein van ons, dat is een wereld van verschil. Meer ruimte, we kwamen meer aan onze voetballende kwaliteiten toe. Dus als wij goed kunnen voetballen, iedereen in de voet kunnen aanspelen, denk ik dat we veel ploegen zullen pijn doen thuis. Toch wel een mooie vaststelling. Het is al de tweede keer dat we thuis winnen. Ja, inderdaad. Ik denk dat thuis ons ligt. Ik hoop dat we alle wedstrijden thuis winnen van het seizoen. En maar het is ook, we zijn ook gewend op een groot plein te spelen. Dus ja, we komen meer aan de bal dan op een klein plein. Dus bon, we gaan zorgen dat we alles winnen thuis. De nieuwe man, Fabio Lo Giudice, die is bijzonder sterk ingevallen. Het leek wel of de ploeg beter begon te draaien. Had je dat gevoel ook? Ja, ik ken Fabio nog samen bij Gent hebben samen gespeeld. En heel snel, goede linkervoet, veel diepgang. Ik denk dat dat zeker een sterke aanwinst is. En die moet nog groeien in de groep natuurlijk, die moet dan een beetje gewoon worden. Nieuwe ploeg, nieuwe spelers, nieuwe omgeving. Ja, en ik denk dat die zeker een aanwinst zal zijn. En zeker zijn steentje zal bijdragen in doelpunten, assist en overwinningen. Oké. Nog eens proficiat en bedankt voor je komst. Dank je wel. Bedankt. Jan Kriel, proficiat, 3-0, wat een resultaat en vooral wat een mooie tweede helft dat wij gezien hebben. Ja, dat klopt. Ik denk dat we in de tweede helft echt wel goede voetbal gebracht hebben. Ik vond zelf dat we de eerste helft dat ook bij momenten deden. Ik denk dat we de wedstrijd voortdurend onder controle hadden. Dan is het een beetje wachten op een doelpunt. En een keer als dat doelpunt er was, dan ging het wel heel snel. Dus dat is wel een goede zaak dat we toch geduld kunnen blijven hebben om dan toch die doelpunten af te dwingen. Het voetbal was ook veel sneller in de tweede helft, wat wel ontbrak in de eerste helft. Wat had de trainer in de rust gezegd? Moest daar wat aan gewerkt worden? Ja, het kon inderdaad allemaal wel iets sneller. We wisten als we een tempootje sneller zouden kunnen spelen, dat die kansen dan wel zouden volgen en dan eventueel ook wel een doelpunt. Dus je had ook wel gezegd van die controle te behouden, omdat we hadden wel het gevoel dat de eerste helft echt niet slecht was. Dus we hadden wel vertrouwen uit die eerste helft ook gepakt. Zeker omdat we op stilstaande fasen een beetje gevaar konden afdwingen. Ze waren toch een beetje onzeker bij stilstaande fasen. En dat je dan ook gebleken omdat je dan in de tweede helft kunt scoren ook op een stilstaande fase. Dus dat is wel leuk. Coxide was niet echt gevaarlijk, hè? Mogen we dat zeggen? Nee, ik denk dat we ze eigenlijk voortdurend uit de wedstrijd kunnen houden hebben. Ver genoeg van doel. Ik kan eigenlijk geen echte open uitgespeelde kans voor de geest halen. Dus ik denk dat we het wel goed gesloten kunnen houden. En ook goed voetbal kunnen brengen. Dus dat is wel een meevaller. Een boodschap die ik vooral onthouden heb vandaag is, jullie zijn helemaal niet aangeslagen door die nederlaag van vorige week. Hè? Nee, dat klopt. We weten ook in welke omstandigheden dat we die nederlaag daar moeten slikken hebben. We hebben eigenlijk tot de 80ste minuut
kans gemaakt op een punt. Dus dat is eigenlijk het belangrijkste dat de coach ook deze week gezegd had. Ja, dat je niet naar de 4-0 moet kijken, want natuurlijk is dat niet leuk om 4-0 te verliezen, zeker als verdediger dan. Maar de coach had erop gehamerd om echt wel naar het spel te kijken en naar het feit dat je tot 80 minuten echt wel kans maakt. Ik kan mij een aantal kansen voor de geest halen die we zeker gehad hebben op die gelijkmaker. Dus dat is dan wel iets dat je moet onthouden naar de wedstrijd van Is vandaag. dat een werkpunt, vooral in de uitwedstrijden, daar meer aandacht voor hebben voor die zaken? Ja, inderdaad. Ja. Ik denk als je 2 keer thuis kunt winnen tegen Zeeland en tegen Kokzijde. Kokzijde staat toch altijd vrij hoog aangeschreven. Dan moet je dat op verplaatsing ook moeten kunnen proberen brengen. En dat is misschien iets waar dat we kunnen aan werken. Natuurlijk, Londerzeel, het veld was ook al een pak kleiner. We hebben iets meer ruimte nodig om te kunnen voetballen. Hier thuis kunnen we dat makkelijker brengen. Maar inderdaad, ik denk als we op die weg verder gaan, dat we op verplaatsingen ook zeker punten moeten kunnen rapen. Ja. De coach heeft ook zijn aandeel uiteraard. Waar heeft hij op gehamerd voor deze wedstrijd? Vandaag eigenlijk gewoon echt om ons spel terug een beetje te vinden. Er is ook een beetje gesleuteld aan de opstelling. Ik denk dat iedereen dat wel gezien heeft, dat er een aantal verschuivingen waren. En die hebben wel duidelijk zijn rol gespeeld vandaag. Ik denk dat we veel makkelijker voetbalden vandaag. Vergeleken met de 2 voorbije wedstrijden vonden we moeilijker de vrije man. Vandaag lukte dat veel beter. En werd er ook minder diep gespeeld. En dat is een beetje waar we ook deze week aan gewerkt hadden. En dat heeft dus zijn vruchten afgeworpen. Ja. We horen in de gangen de nieuweling, Fabio La Giudice, man van de match. Ik denk dat dat wel terecht is. Hè? Goh, man van de match is een beetje voorbarig. Ik ken Fabio ook al. Ik heb er 2 jaar mee samengespeeld, dus ik weet wat zijn kwaliteiten zijn. Ik merkte dat hij nog zeker een aantal procent beter kan, want dat is nog een beetje matchritme dat hij ontbreekt. Maar het is natuurlijk leuk als je... Hij bracht wel dat ietsje meer dan jullie nodig hadden. Hij heeft iets meer snelheid in de ploeg gebracht. Hij is een vinnige speler die snelheid echt wel in huis heeft. En als hij dan kan scoren op zijn debuut, dat is voor hem goed. En dat is voor de ploeg ook goed. En hij zal des te sneller aanvaard worden in de ploeg. Wat dat ook zonder zijn doelpunt ook wel geen probleem ging geweest zijn. Maar. Laatste vraag. We zijn blij dat je terug thuis bent hier in Hamme. Wat heeft jou overhaald om toch terug te komen? Miste je de familie een beetje? Ja, het is hier altijd wel een leuke boel geweest. En heel veel mensen die ik ken, de entourage, de supporters. Het is toch wel een andere beleving dan in Gent-Zeehaven. Naar supporters toe en naar entourage, publiek, alles een beetje in één. Accommodatie ook picobello in orde. Ik zou nog een keer een pluim willen geven aan Jackie bijvoorbeeld. Als je dat is misschien een keer de moment om dat te doen, maar dat is iemand... Die gaan we eens interviewen, dat is een goed idee. Die moet zeker een keer geïnterviewd worden, want die is een mens van goud waard. Dus het is eigenlijk een leuke stap terug. En als je dan kunt starten met 6 op 9, dan is dat wel hoopgevend. Oké. Succes voor de komende wedstrijden en ik zou zeggen, blijven thuismatchen winnen. Hè. Ja, thuismatchen en het wedstrijden als het kan. Okay. Ja, dankjewel. Bedankt Jan. Oké, dank u. Zeg,